Henk Veerman liet zijn nieuwe rechtnoemer Sjen onder passen. Rechtnoemer 9. Doch schiet de vakkaart van Veerman uit naar rechtnoemer 20. Maar dat noemer voetbalde hij in zijn eerdere periode bij Heerenveen. Maar noemer 20 weer al verzijn on die Oerevolendammer. Ik heb Joey natuurlijk aanbevolen om nummer 20 te nemen. Ja, dan kan je nu niet zeggen, ik pak hem weer terug. Buiten het feit omdat hij het ook niet geaccepteerd had. Dus maar dat is prima. Dus nummer 9 is voor mij ook een prima keuze. Nummer 9, dat betekent dat je gewoon eerste spits bent. Ja, dat mag ik ook. Veerman hier nog een eenjarig contract bij St. Pauli, maar had uiteindelijk zelfs het initiatiefnaam voor een weeromkeer naar het Abel Enstra stadion. Toen ik hoorde dat Gerry op zoek was naar een spits, heb ik wel gezegd dat ik toevallig nog eentje ken, ja. Er waren meerdere clubs uit Nederland, maar dan heb je toch Heerenveen, heb je toch al een goed gevoel bij. Meteen al. Dus ja, dan is dat, voor mij was dat vrij snel gebeurd. Die andere clubs konden niet tippen aan Heerenveen. Nee, mijn gevoel niet. Technisch manager Gerry Hamstra is blij met de komst van Veerman. Al hield hij in eerste instantie net toch dat het roem komen zou. Ik wist niet dat hij terug wilde naar Nederland. Nogmaals zeggen, de contact is er altijd wel geweest. En ik weet dat hij het daar gewoon goed deed. Dus ja, weet je, daar hangt vanzelfsprekend ook een prijskaartje aan vast. Daar hoeven we ook niet omheen te draaien. Dus alles bij elkaar gaf dat gewoon een opening. En toen we de opening zagen, zijn we er volop ingedoken. In zijn eerdere periode waard Veerman vooral beroemd als pinchhitter. Doch wie hij razend populair bij de supporters. Nood hij na 2 jaar weer omkeert op het oude nest, had hij te krijgen met hege verwachtings. Toen hij wegging, toen had hij natuurlijk in een concurrentiestrijd. Die zal hij nu ook hebben. Dat werkt in sport zo, dat is niet anders dan anders. Maar goed, met Henk haal je wel doelpunten binnen. En dan heb ik gezegd, zijn status is wel anders. Morgen speelt Heerenveen een oefenwedstrijd tegen Osnabrück met Henk Veerman in de basis.